Oké, daar gaat hij. Hoe is het? Ik ben Jurre. Jurre? Ja. Hey Jurre. Hoe is het jongen? Ja, Wat zei het? met haar? Ja, helemaal super. Hey, maar luister jullie, waar zit je op school? Ik zit op de Sprankel. Sprankel. Ja, En waar in de school? Stiers. In Stiens? Je bent best een onderwijs. Van mij. Ja. Hey Jurre, maar luister hier. Als wij nou een dreamreismaatje zien, waar zullen we dan heen gaan? Ik zou wel nog een keer naar Egypte willen. Egypte? Ja. Bliksem. Dat is nou een voort. Ja. Maar waarom nog naar Egypte? Nou, ik wil een keer in de piramides. Ja? Ik wil een keer hoe het zien, hoe het er is. Hoe ze vroeger daar leefden en zo. Ja. Dat lijkt me ook mooi. Maar hast er een keer willen lezen of best er een keer west? Of, Ik ben er nog nooit geweest, maar ik ga er wel een keer lezen hoe het er is, een beetje, de piramides. Ja. Ja. En wat wist er al hiervan? Nou, ik weet dat de farao's weer, die zijn daar nou begraven, in de tombe. En ik zoek wel eens zien hoe die daar loopt en wat van weer, vooral. Want En wat is een tombe? een tombe is een soort piramide en daar zit dat is een soort van tombe, denk ik volgens mij, want ik weet het net zeker. Hij zit, Dat is een graaf, zeg maar. ja. Ja. Dus als een farao stert, dan komt het in een tombe. Ja. Oké, en wordt er dan niet nog wat van tevoren met hem dienen? Hij wordt ingerold in Doeken? boeken, ja. Hij wordt eerst echt helemaal skin maken. Oké. En dan wordt ingerold in doeken, dan wordt hij in skisline. En dan is een skatkamer, echt. En dan had hij als je spullen, werd hij naar de, ja, ik weet, volgens mij, Dus goud en... ja, goud looit er alweer en schatkisten en al die dingen. En daar looit hij bij, want als hij naar boven gaat, dat dachten ze vroeger, dan moet hij wel volle spullen maar gaan om de reis daar in te maken zien. Oké. Ja. Want dan, als hij naar hemel gaat, dan moet hij een grote hield mee hebben om die reis te maken. Nou, voor eten als ze daar lezen. Ja. En ze dachten dat hij dan naar de hemel ging en dat hij dan al het eten en zijn nodig ging. Oké. En ja, en dan omdat hij dat de reis naar de hemel had of zo. Dat Ja, dachten- precies. Ja, Dus daar had er altijd goud van nodig en dat eten. dat dachten ze vroeger, ja. Oké. Je bent wel helemaal gek voor geschiedenis. Ik vind geschiedenis wel een van de leukste vakken, ja. Oké. Dus daar ben ik heel goed in. Ja, Wat was het worden, ja? dat is een goede vraag. Nou, ik zou op zich wel detective of zo willen worden. Oké. Of ik zou wel onderzoeker willen worden of zo. Ontdekkingsreiziger Ja, zoiets. naar de tombes in Egypte. Ja. Ja. Geweldig. Ja. Maar is een farao in zijn tombe, is dat dan een mummie? Nou, ze nemen ze het wel, ja, als die tot, ja, Als het tot leven komt, zeg maar. ja, echt. Dan wordt het een mummie. Ja, Dat lijkt me heel spannend. maar dat kun je net gebeuren. Nee? Nee, Heden. alleen als er een robot van maken. Ja, precies. Dus, Jurre, onze droomreis Ja. in deze auto, dat wordt naar Egypte, Ja, naar de tombe. ja, Oké. Hey Jurre, teken mooi jongen. Bedankt hè. ja. Tot de volgende keer jongen. Hoi.